Nou tonen ze weer in het gemeentehuis hier efter mij de twee nieuwe wethouders en de nieuwe coalitie van Noord-Friesland presenteren. De FNP, gemeentebelangen, ChristenUnie en het CDA zetten in op een asielziekerscentrum voor 100 mensen. En dat stuit een aantal partijen in de gemeente die net in de coalitie zitten, in de borst. Het AZC-verhaal is natuurlijk heel apart. De FNP en de gemeentebelang winnen een AZC naar aanleiding van de enquête. Dan komt er in het nieuwe akkoord te staan dat ze inzetten willen op een structureel AZC voor 100 personen. Dus moeten we een motie doen om een onderzoek te doen naar hoeveel statushouders we hier eigenlijk houden. Onder voorwaarde dat we dan geen AZC's moeten krijgen hier in Dokkum. Nou, daar hebben wij gezegd, nou, daar kunnen we maar even. Bij zo'n motie kunnen wij opstaan. Dus onder die voorwaarden hebben wij getekend. En nu krijgen we een ontheemde bijlage. Dus dit gewoon in, we krijgen een AZC van 100 man in Dokkum. En daar is dan een coalitie gevallen. Ja, lees het mij maar uit. Ik snap het net. FNP-lid weten dat de grutte van het asielziekerscentrum de terugslag had. Wij binnen niet geen opvang van asielziekers West, zei Breusma er verder over. Onder de presentatie wil hij er verder niet toe kwijt. Ik ga contact gewoon met COA van de week en dat ken helemaal niet. Het enige wat ik ken is een terugstroomlocatie en dat is tijdelijk. Dus dit is wel een heel wichtig punt voor u om dit te benemen, want volgens u ken het helemaal niet. Ik vind betrouwbaarheid gewoon een heel groot punt worden, want ik bedoel, er is een coalitie uitgevallen op basis van dit punt. Dit is een belangrijk punt. Misschien moet ik gewoon praten met de over een liter AZC mee en wie zin ik gewoon bibelen. We zijn nu 2 wethouders kwijt, we krijgen 2 naaien. Maar eigenlijk hebben we hetzelfde doen, want we zoeken alleen maar wat minder man. Hoe dan ook kan het voor de nieuwe coalitie en de nieuwe wethouders wel eens een dreiging worden hier op het gemeentehuis om ze tekst en uitleg aan te maken over dit nieuwe akkoord.